Je schudt je hoofd. Wat... Ik vind dat hetzelfde voor die propagandist geldt. Ik ken er nog een uit Irak, terwijl de Amerikaanse tanks op de achtergrond zijn paleis aan flarden aan het schieten waren. Niks aan de hand. Met zijn schoen op de tafel te rammen. Dit is gewoon, dit is propaganda. In beide gevallen, en in beide gevallen, alles moet je serieus nemen. Maar je moet het, ze maken een karikatuur van zichzelf. We kunnen het zelf niet geloven aan deze tafel. Dus om je daar nou meteen in de hoek te voelen. Wij hoeven niet te geloven. Als de Russen maar geloven, dat is het allemaal. Die denken fantastisch. Nou, ik denk dat er heel wat Russen zijn die dit wel oké vinden. Hoor. Want het is goed voor het land. En, Ja. Ja, je merkt wel natuurlijk dat propaganda werkt wel heel goed. Het is niet van de laatste tijd. Ik denk afgelopen 8 jaar hebben we gezien grotere budgetten voor televisie. Miljarden gaan gestoken worden in staatstelevisie. Alle onafhankelijke media worden min of meer afgesneden. Kijk naar Dorst, telekanaal TV Rain. Die wordt gewoon ontpluist, omdat het gewoon... Ja, eerlijke verhalen vertelt. En de meeste journalisten op dit moment moeten vluchten. Kijk naar Peter Sauer bijvoorbeeld of een andere journalisten die echt daadwerkelijk moeten weggaan.